we have back-to-back lectures. Deze morgen hebben wij een stevige studie te verwachten. And we are going to study another topic this morning We gaan aan een nieuw onderwerp beginnen deze morgen. that the early Adventist pioneers believed and taught. En die de vroege Advent pioniers geloofden. We've been learning about the different time prophecies and the day-year principle. We gaan nog iets verder in op die verschillende tijdprofetieën en ook het dag-jaar-principe. This morning we're going to study a topic that has been somewhat controversial, somewhat debated within Adventist circles. En vanmorgen hebben we een thema wat nogal bediscussieerd is binnen de Advent-rijen. But this was a doctrine which William Miller and the pioneers believed in our early history. Dat was een leerstelling die William Miller en andere pioniers geloofden aan het begin van de geschiedenis. Let's go ahead and look at this topic. We gaan eens kijken naar dit onderwerp. And this is the topic of the 2520, the scattering and gathering of Israel. Dat is de 2520 jaren, daar is heel wat discussie over. Right. How many of you ever heard of this topic before? Wie heeft er van tevoren over gehoord of gelezen? So we just want to go ahead and look at the history behind this. We willen eens kijken naar de geschiedenis die erachter steekt. And we want to look at what the pioneers themselves believed about this topic. En dan te zien wat de pioniers zelf daarover geloofden. Alright, let's go and look at this now. Laten we eens gaan kijken. We're going to start out with a quotation from Ellen White. We beginnen met een citaat van Ellen White. Review and Herald, April 14th, 1903. Dat is van de Review and Herald, 14 april 1903. The warning has come. Nothing is to be allowed to come in that will disturb the foundation of the faith upon which we have been building ever since the message came in 1842, 1843 and 1844. De waarschuwing die is gekomen, niets mag toegestaan worden om binnen te komen die het fundament zal verstoren van het geloof waarop wij het hebben gebouwd sinds de boodschappen kwamen in 1842, 43 en 44. I was in this message, and ever since I have been standing before the world true to the light that God has given us. Ik was in deze boodschap en sinds die tijd heb ik altijd gestaan voor de wereld, waarachtig naar het licht dat God ons heeft gegeven. We do not propose to take our feet off the platform on which they were placed as day by day we sought the Lord with earnest prayer, seeking for life. Het is niet onze bedoeling dat we onze voeten afnemen van het platform waar we op geplaatst zijn wanneer we dag na dag de Heer hebben gezocht met ernstige gebeden om licht te ontvangen of te zoeken naar licht. Do you think that I could give up the light that God has given me? Denkt u dat ik het licht zou kunnen opgeven wat God me heeft gegeven? It is to be as the rock of ages. Het is als de rots der eeuwen. It has been guiding me ever since it was given. Het heeft mij geleid sinds de tijd dat het gegeven werd. Now this quotation is really interesting. Dit citaat is heel erg interessant. Because Ellen White here is writing about her own personal experience in the Millerite movement. Hier schrijft Ellen White over haar persoonlijke ervaring in die Millebeweging. Does anyone know what year Ellen White first heard William Miller preach? Weet iemand in welk jaar Ellen White voor het eerst William Miller hoorde spreken? It was before that. It was, matter of fact, in volume 1 of the testimonies. Ja, dat is een deel 1 van de getuigenissen. She gives her testimony that the very first time she heard William Miller speak was in Portland, Maine, in March, I believe it was, in 1840. Ja, dus zij hoorde voor het eerst William Miller spreken in Portland, Maine. Dat is waar zij vandaan kwam, familie Harmon. Dat daar William Miller sprak. In 1840. In 1840. So Mrs. White herself was familiar with all the different things that William Miller taught because she was a part of this movement from her youngest age. Ja, dus zij was toen nog maar heel jong. Zij was toen 13 om precies te wezen.
En zij heeft dus sinds die tijd eigenlijk alles meegemaakt wat in die Millebeweging omging. And she says that nothing is to be allowed to come in that will disturb the foundation of the faith upon which we've been building ever since the message came in 1842, 1843, and 1844. Ja, en ze zegt dus niets moet worden toegestaan om ons van dat platform af te houden. Now it's interesting. What came in 1842? Wat kwam er dan in 1842? We learned about that yesterday. Dat hebben we gisteren besproken. Who remembers? What came in Wie 1842? weet dat nog? Wat kwam er in 1842? De tweede engelboodschap. Okay, yeah, the second angel's message came. And what else came in 1842? What other prophecy was fulfilled in 1842? Wat gebeurde er in 1842? They were not allowed to cut in the churches anymore. That Okay. was the really middle message. Okay, yeah, but there was a prophecy. I'm seeing who remembers what we learned Okay. yesterday. Nou, een profetie, welke? Charles Fitz. Nee, No, that was 1840. Dat was 1840, but Charles Fitz. Charles Fitch did something in Hij 1842. deed iets in 1842, hij maakte die kaart. But he made the charts, and that fulfilled which prophecy? En welke profetie was dat? Dat was in Habakkuk. Fulfilled the prophecy of Habakkuk chapter 2. Let's go ahead and turn there very We gaan quickly. even gauw die tekst nog een keer lezen. Habakkuk. Okay. Let's go to Habakkuk chapter 2, and let's look at verses 1 through 3. En dan Habakkuk hoofdstuk 2. Alright, I'll go and read through all these verses. You can read again. The Bible says, I will stand upon my watch and set me upon the tower. Which verse? Verses 1 through 3. Ja, 1 tot 3. Dus Habakkuk 2 vers 1 tot 3. And will watch to see what he will say unto me, and what I shall answer when I am reproved. And the Lord answered me and said, write the vision, and make it plain upon tables, that he may run that readeth it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come, it will not tarry. Ik stond op mijn wacht en ik stelde mij op de sterkte en ik hield wacht om te zien wat hij in mij spreken zou. En wat ik antwoorden zou op mijn bestraffing. Toen antwoordde mij de Heer en zeide, schrijf het gezicht. Stel het duidelijk op tafel, opdat daarin lezen die voorbij loopt. Want het gezicht zal nog tot een bestemde tijd zijn. Dan zal hij het op het einde voortbrengen niet liegen. Zo hij vertoeft, verbijt hem, want hij zal gewisselijk komen, hij zal niet achterblijven. Alright, so here is a vision with an appointed time to it. Hier is een bepaald visioen waar een bepaalde tijd aan gekoppeld is. Habakkuk is speaking about time prophecy. Want Habakkuk spreekt hier over een tijdprofetie. And this vision would have to be written down on tables En dat visioen, dat moet geschreven worden op tafelen. so that people could be able to read it Zodat mensen die voorbij komen het kunnen lezen. and run with this message. En deze boodschap kunnen meepikken. And just notice that it was this prophecy En deze boodschap, deze profetie, that suggested to Charles Fitch that he was supposed to write out the vision on these tables, on these charts. dat inspireerde Charles Fitz om al deze dingen op een grote kaart te brengen, zodat het duidelijker zou worden voor degenen die het zien. Let's go and look at some more quotations. We'll come back to that. We komen nog hierop terug, we gaan even een paar andere citaten kijken. So here it is. As early as 1842, the direction given in this prophecy of Habakkuk to write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it, had suggested to Charles Fitch the preparation of a prophetic chart to illustrate the visions of Daniel and the Revelation. The publication of this chart was regarded as a fulfillment of the command given by Habakkuk. Ja, dus zo vroeg als in 1842 werd er een richting gegeven aan deze profetie om het visioen op te schrijven, het duidelijk te maken op tafelen, zodat diegenen die voorbij komen het kunnen lezen. En dat was aangegeven aan Charles Fitz en dat inspireerde hem tot de voorbereiding van een profetische kaart om de visioen van Daniel en Openbaring te illustreren. De publicatie van deze kaart, dat zagen zij als de vervulling van het gebod gegeven aan Habakkuk. Alright, so this prophetic chart was a fulfillment of the prophecy of Habakkuk. Dus deze kaart, die zagen de pioniers als de vervulling van de profetie van Habakkuk.
Alright, so here it is, right there. En hier hebben we deze kaart. This was the chart of the table illustrating the visions of Daniel and the Revelation. Dit was dus die kaart die zij toen gebruikten, waarop de visioenen van Daniel staan en de uitleg daarvan en ook van de openbaring. This was illustrating the different truths which led to the first and second angel's message, the midnight cry. Hier waren die waarheden die leidden tot de eerste en tweede engel, die stonden alle hierop. Now it's interesting that there's some more written about this by Joseph Bates. En dat is heel interessant dat er ook over deze zaak geschreven werd door Joseph Bates. And he gives some more information about what happened with this chart, how it came to pass. En Joseph Bates die geeft wat meer informatie over hoe deze kaart tot stand kwam en wat ermee gebeurde. In May of 1842, a general conference was convened in Boston, Massachusetts. In 1842 was er een soort algemene conferentie, de generale conferentie bestond nog niet. Maar die was, I'm just saying, the general conference. This is basically a meeting of the Advent lectures of preachers. Dat in May 1842, dus in mei 1842 was er een algemene vergadering die in Boston, Massachusetts georganiseerd was. At the opening of this meeting, Brethren Charles Fitch and Apollos Hale of Haverhill presented the pictorial prophecies of Daniel and John, which they had painted on cloth with the prophetic numbers showing their fulfillment. Ja, dus tijdens de opening van deze vergadering hebben de broeders Charles Fitch en Apollos Hale uit Haverhill een met beelden omgeven kaart gepresenteerd van de profetieën van Daniel en Johannes, die zij hadden geschilderd op een doek met de profetische tijden of getallen en die ook de vervulling daarvan bevatten. And then notice what he says. He says, here was more light in our pathway. En dan zegt hij, hier was meer licht op onze weg. These brethren had been doing what the Lord had shown Habakkuk in his vision 2,468 years before, saying to write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it, for the vision is yet for an appointed time. Ja, dus deze broeders die hadden precies dat gedaan wat de Heer had getoond aan Habakkuk in zijn visioen 2468 jaar geleden. Dus door te zeggen, schrijf dit visioen en maak het duidelijk op tafelen dat diegenen die voorbij komen mogen lezen. Want het visioen is voor een bepaalde tijd. So the pioneers understood that the publication of this chart was a fulfillment of prophecy. Dus de pioniers die verstonden dit als een vervulling van profetie, van de visioenen van Habakkuk. Now it's interesting that there was a second chart published in 1850. Nou, in 1850 werd er een nieuwe kaart gemaakt, een tweede kaart. After the disappointment. En nadat ze deze teleurstelling hadden beleefd. And this was published as a result of a vision of Ellen White. En deze kaart die werd gepubliceerd als een gevolg van de visioenen van Ellen White. So notice what she writes. In letter 28, she wrote this in 1850. Ze schreef dat brief nummer 28 in 1850. On our return to Brother Nichols, the Lord gave me a vision and showed me that the truth must be made plain upon tables. She's quoting Habakkuk again. Ja, dus op onze terugweg van broeder Nichols gaf de Heer me een visioen en toonde me dat de waarheid moet duidelijk gemaakt worden op tafel. And it would cause many to decide for the truth by the third angel's message, with the two former angels' messages being made plain upon tables. En het zou de oorzaak zijn dat heel veel zouden een beslissing nemen voor de waarheid door de derde engelboodschap. Waardoor ook de twee vorige boodschappen duidelijk gemaakt waren op tafelen. Alright, and so notice that in 1850 this vision is given on their way to Brother Nichols' home. Ja, dus in 1850 kreeg ze dit visioen op de terugweg van broeder Nichols. And Brother Nichols, his name was Otis Nichols, he went ahead and obeyed this counsel. En broeder Nichols die heeft die raadgeving te harte genomen. And in the year 1850, Otis Nichols published this chart
as a result of Ellen White's vision to make the third angel's message plain on tables. Ja, dus in 1850, toen heeft deze broeder Nichols deze kaart gemaakt, eigenlijk de derde engelboodschap en enkele andere dingen daaraan toegevoegd. So this chart right here is virtually identical from this point up, almost virtually identical to the 1843 chart. Ja, dus die 1843 kaart, die is praktisch hetzelfde met uitzondering van het onderste gedeelte. But it has the additional light of the third angel's message down here. Het heeft het toegevoegde licht van de derde engelboodschap, op dat wat hier aangewezen wordt. There's the first and second angel. Daar heb je de eerste en tweede engel. And then here's the third angel after 1844. En dan heb je de derde engel na 1844. With the additional light of the most holy place ministry of Christ, the sanctuary. En dan komt het toegevoegde licht over het heiligdom, Christus dienst en het heiligdom. And the additional light of the image of the beast. En dan het toegevoegde licht over het beeld van het beest. And then the seventh trumpet, third woe. En dan het derde wee en de zeven bazuinen. And then the third angel brings on the coming of Christ in the cloud, the rainbow. En dat de derde engel, dat die tenslotte doorgaat tot op de dag dat Christus terugkomt op de wolken des hemels, bekleed met de regenboog. Now it's interesting, when you go back to Habakkuk, are you all still there in Habakkuk chapter 2? Bent u daar nog bij Habakkuk hoofdstuk 2? Yeah? Habakkuk chapter 2 is very interesting. Want Habakkuk hoofdstuk 2 is heel erg interessant. This is verse 1 again. En dan gaan we naar vers 1. Alright. And Habakkuk says this, I will stand upon my watch and set me upon the tower, and will watch to see what he will say unto me, and what I shall answer when I am reproved. That's what it says in the English. Ja, ik stond op mijn wacht en ik stelde mij op de sterkte en ik hield wacht om te zien wat hij, dat is God, in mij spreken zou en wat ik antwoorden zou op mijn bestraffing, vermaning. Now what does it say in the for reprove right there, when I'm reproved? What does it say in the reproof. It says reproof. I'm punished more or less. When I'm reproved or punished, okay. Yeah. Now it's very, very interesting, the word, the actual original Hebrew word behind that word reproved. Dat woord wat hier vertaald is met bestraffing of vermaning. Dat is het Hebreeuwse woord. Is this one right here? Dat is dat woord wat daar staat. And I guess you pronounced it tokai kwa. Ja, dus je spreekt het zo ongeveer uit als tokai kwa. And what does that mean? Maar wat betekent dat? It means to be chastised, corrected, refuted, or argued against. Ja, dus het heeft allerlei betekenissen. Het kan tuchtiging betekenen of in figuratieve zin, in figuurlijke zin. And here's what's interesting about this. Ja. Okay? Habakkuk is a watchman. He's a watchman of the walls of Zion. Habakkuk die stelt zich hierop als een wachter op de muren van Sion. He's symbolizing those of us who are watchmen to the house of Israel. En hij is het symbool daarvan diegenen die ook zich als wachter opstellen. And he's being argued with. En er wordt, hij is aan het argumenteren. Who do you think is arguing with him? Nou, maar wie is er dan bezig met hem te argumenteren? It's always God's professed people are arguing with him, right? Ja, dus Gods volk, Gods naamvolk. Okay. And it's interesting, what do we do? What do we do when we're being argued with? Nou, wat doen wij als er wordt geargumenteerd tegen en voor? The answer is in verse 2. The Lord answered me and said, write the vision, make it plain upon tables. En wat kun je dan doen? Dan zegt het antwoord is in vers 2. Toen antwoordde mij de Heer en zei, dus schrijf het gezicht en stel het duidelijk op tafel. In other words, here's what I'm trying to say. Dus eigenlijk wat hier staat, wat ik probeer te zeggen. Who's the house of Israel today? Spiritual Israel. Wie is het huis van Israël nu? Dus het geestelijke Israël. Dat is Gods gemeente, nietwaar? God's church. Yeah, it's God's church, the Sabbath-keeping church, right? Ja, dat is Gods Sabbatvierende gemeente. Yeah, it's Adventism. This is Israel. Ik zou zeggen, nee, het Adventisme. And oftentimes, like the Old Testament, it's rebellious Israel. En in het Oude Testament wordt heel vaak gesproken over het rebellerende Israël.
Are there lots of arguments taking place right today in modern day Israel? En zijn er vandaag allerlei discussies binnen de kerk, ja en nee en voor en tegen? Yes or no? Ja of nee? Are there doctrinal arguments taking Of place? allerlei meer stellige discussies. So what do we do when we're being argued with? Dus wat doen wij als er dus dat soort gaarwal is? The Lord says, De Heer zegt, just make it plain upon the en tables. maak het heel duidelijk en schrijf het op tafel. In other words, if our people had continued teaching the truths on these charts, we wouldn't have any arguments doctrinally. Als ons volk zich had gehouden daaraan en gewoon de waarheid op tafel en had gelaten zoals het bestaat, dan had je deze discussies niet. Does that make sense? Is dat een beetje, komt dat goed op? So for example, Nou, the modern day ecumenical movement in Adventism laten we eens kijken. De tegenwoordige, moderne ecumenisme in de Advent. where it seems like we're erasing our distinctions and we're getting closer and closer to Mother Rome. Het lijkt erop dat wij vandaag in de dag onze echte, zou ik zeggen, onderscheidende waarheden hoe langer hoe meer uitgommen, zodat we beter passen bij Rome. All we have to do is go back and just make it plain upon tables. Of we kunnen een ander ding doen en zetten die waarheden duidelijk op tafel. Just point our people to the charts. Dan wijs gewoon op de kaart. Look, papal Rome's the Antichrist. Nou, dan heb je het heel duidelijk. Het pauselijke Rome is de antichrist. People argue with the interpretation of the seven trumpets. They say they're in the future. En er zijn mensen die argumenteren zo van 18, 7 bezuinen. Dat ligt allemaal in de toekomst. Just make it plain upon tables. Nou, maak het duidelijk op tafel. And now the seven trumpets have been fulfilled. En de 7 bezuinen zijn vervuld. Daar hebben ze. And here's the fifth and sixth trumpet. It says long. En hier heb je de 5e en de 6e bezuin. Dat is de islam. When people say there's no such thing as a heavenly sanctuary, En dan zijn er mensen die zeggen er is helemaal geen hemels heiligdom. make it plain upon tables. Nou, zet het op zo'n kaart. No, right here, since 1844, Christ is in the most holy place in Hier the heb je sanctuary. het heiligdom. Na 1844 werd het duidelijk. People say the daily is Christ's sanctuary ministry. En er zijn mensen die zeggen het dagelijkse. Wat is dat? Ja, dat is de dienst van Just Christus. make it plain upon tables. Maak het duidelijk op die kaart. And now right here on this chart, Hierbij op die kaart. right in here, Hier zo. as well as in the former chart, En ook in de vorige kaart. right there, Daar heb je. the paganism being taken away, filed away. Het dagelijkse, dat werd weggenomen. Dat was dat heiligdom. Right? The 2300 day prophecy, oh, that's not valid. Ach, die 2300 jaar. Who's this? Desmond Ford. He says, oh, the 1260, oh, this is hogwash. Ja, dus Desmond Ford. Is dat een begrip hier? Ja. Desmond Ford, die op een gegeven moment zei, ach, die 1260 jaar, dat heeft geen ding, 2300 jaar, dat doen we niet man. Al dat soort dingen. What do we do when we're arguing with? Ja, dus wat doe je als mensen met je willen argumenteren daarover? Make it plain upon tables. Je zet het gewoon op zo'n kaart. No, there's 2300 days right there. Nou, daar heb je de 2200 jaar, dus duidelijk te zien. There's a 1260. En daar heb je de 1260. Adding in 1798. En daar heb je 1798. There's a En daar 1335. heb je de 1335. There's a 1290. De We're 1290. supposed to make it plain upon tables. Dus maak het duidelijk op dat soort kaart. You see, if our people knew more of our foundational teachings, Als ons volk meer zou weten van de fundamentele leringen, it wouldn't be so easy to have us be led astray. dan zou het niet zo gemakkelijk zijn om het volk daarvan weg te leiden. Notice what Ellen White says about this chart. En dan let op wat Ellen White zegt over deze kaart. She says it was directed by Christ's hand. En Ellen White zegt het was aangewezen of gestuurd door de hand van God. Early writings, page 74. En dat is zijn eerste geschrift in bladzijde 74. I have seen, Ik had gezien. question, Nou, de vraag. what does it mean when she says I saw something? Wat betekent het wanneer zij zegt Vision. van ik heb gezien? So this information is coming from God. Dan gaat het om een visioen. Zo is het van God gegeven. Right? So I have seen, I was shown in vision Dus mij werd getoond in visioen. that the 1843 chart was directed by the hand of Charles Fish. Ja, Know what it says? no. Alright. Dat was het woord. Okay, good. Maar ja, dat hoor je in het Hollands nog niet direct. Maar hij zegt, nou, ik heb gezien dat die kaart van 1843, die was gestuurd door de hand van Charles Fitz. No. Is dat wat er staat? Nee, door de hand van de Heer. It's directed by the Lord.
And that it should not be altered. En het moet niet veranderd worden. That the figures were as he wanted them. Want hoe zeggen we dat, de getallen of de figuren zoals hij ze wil hebben. That it was his hand that was over and hid a mistake in some of the figures that none could see until his hand was removed. Ja, dus en zijn hand was daarover en verborg een paar fouten in sommige van deze beelden, totdat niemand het kon zien. Dat is één mistake. Ja, oké, goed. There's een fout. I said it in plural. No, it's one. Thank you. Okay. So I want you to notice something very important. Ja, Thank you for catching it. Zodat niemand het kon zien totdat hij zijn hand daarover wegnam. Does Ellen White say there's a bunch of mistakes? Zeg Ellen White hier, er was een hele stapel fouten erin. A mistake. Er was one mistake. One mistake. Eén vergissing. One mistake that was in several figures. Dat was in hoeveel beelden? Ja, maar ik weet het niet. Nou, oké. Okay, so what was the mistake that was reflected in several figures? Welke vergissing of fout zat er in verschillende beelden? The end of 22300. Ja, is dat getal dan onder andere? 1843 or That's the mistake. Dat is natuurlijk. Yeah, so here's the mistake. Now listen, the mistake was not in the time prophecies themselves. De fout staat niet zozeer in die tijdprofetieën The zelf. mistake was in the reckoning when they came to 1843 instead of 1844. De fout zit in, ja, but the next time is also the event. What I had wrong on that one. Yeah, well, and I'll try to explain it in a minute. Dus daarom zeg ik fouten, omdat er niet één fout is, dat er echt meer zijn. And there it is. Ik vertaal dus naar wat ik weet en niet naar wat er stond. Ja, What's that? maar ik... I don't speak Yeah, this. Tell me fairly good, something. so you cannot understand what you say. I don't know what you're saying. No, I said you must translate exactly what it says, but I will do my best. All right. Now, this mistake, are you all listening? Ja, deze fout, This mistake was corrected on the 1850 chart. die werd dus hersteld op die kaart van 1850. There it is, they corrected it. Ja, en hier heb je dus dat daar die correctie in zit van 1843 But guess naar what? 1844. Maar nog meer zat erin. This center column, everything else they still had on there. Maar deze verschillende dingen die in deze kolommen They still staan, had 677. dus dan had je daar 600. They still had the 2520 down here. Je hebt hier zo rechtsonder had je die 2520. They still had 457. En daar heb je het getal The 1200 457. days. De 2300 dagen. They still had 508. They still had 508 and 538 for the 1260 Oh ja, and dus 538. So all these different figures were correct. The mistake was in the reckoning. Ja, dus al deze getallen zijn op zich wel correct, behalve dan dat ze net verkeerd uitrekenen en een jaar te vroeg uitkwamen. And this is a whole different topic, which I'm not sure about time to get into right now or not. But let's move on. Ja, dus even over die kaart, dat is wat daarover stond. All right. Maar in dit citaat zegt Ellen White dat het de hand des Heren was die het geleid had, maar ook bewust daar een fout in niet zit. So there it is. That was the mistake, 1843. Waarom Ja, bewust? God die hield zijn hand erover. Waarom Dus bewust de een fout fout? die werd gemaakt door William Miller, Maar niet bewust. maar God die hield daar zijn hand Oké. over en liet het op dat moment nog niet uit. Onbewust. All right. Nee, Nee, hij deed toch niet bewust een fout? Dat is een little discussie. Na die tijd. Ja, maar hij doet toch niet bewust een fout? Deze question, better answer it. Hallo. Hij wist niet beter. Hold his hand over that mistake for a while. Yes, the Lord That is helped. his question. Maar hij did that on purpose, the mistake. Well, Mrs. White said it was the Lord who held his hand over that Ja, mistake. het was dus de En het waar was- gezegd dat God Maar- zijn hand over die fout hield. I'll explain why. En ik zal je uitleggen waarom. And there's other quotations where Mrs. White early writings tells us when the Lord removed his hand. That's something else, but it was not on purpose. Toen hij zijn hand wegnam, Let me, zagen ze de right. fout. Let me explain something here. Maar we zullen het uitleggen. All right. Ja, Kees, ja. Okay, one moment. Let me just do one thing at a time.
This 1843 chart was directed by the Lord's hand to produce the first disappointment and the tarrying time in order to fulfill the parable of the 10 virgins. Dus God liet die fout erin zitten, omdat daardoor kwam die grote teleurstelling en had je ook die tijd van wachten. Okay, did you ever get what I just said right there? Right. The year 1843 was arrived at first, the Jewish year 1843, to produce a disappointment and a tarrying time. Otherwise, the prophecy of the 10 virgins would not have been fulfilled. Ja. Dus op dat moment, dus 1843, die conclusie was vanwege de Joodse kalender, dat ze dus het jaar eerder uitkwamen in plaats van op 1844. Now, Dat daardoor die gelijkenis van de 10 maagden op dat moment werd vervuld. self-control here. What I just shared with you is exactly what every single pioneer believed. Every single one of Wat them ik u laat believed. zien, dat is gewoon wat elke pionier And gelooft. Ellen White herself explains it this way. All you have to do is go back and read what they wrote about. En ik kan dus gewoon voorlezen wat zij erover schreven en wat Ellen White erover schreef. Now, I did not anticipate this discussion, otherwise I would have included more quotations right now to prove that point. Ja, maar ik heb eigenlijk deze discussie niet direct op dit moment gepland. Can I say just one thing? One moment, please. To foresee is something different than to want it. All right, hang on a second. Now, when you go back and read some of the early writings, for example, like James White, The Present Truth of 1850, where he's explaining the disappointment. Ja, dus in 1850 had je een pamflet van James White, waarin dus die teleurstelling bijvoorbeeld uitgelegd werd. James White talks about, he says, matter of fact, and I'll quote, and I can bring you the quotation later if you'd like. Ik kan u die citaten laten brengen als ik dat wil. But he says that at one point in time, it was the understanding of every second Adventist teacher and lecturer that the publication of this chart was a fulfillment of Habakkuk to produce this disappointment, or to produce this tarrying time. Ja, of 1843. dus James White zelf die schreef daar dat eigenlijk iedere predikant bijna, elke 1 of 2 van die predikanten die hadden gegeven zo'n kaart bij zich, omdat te leren en zagen ze daarin de vervulling van Habakkuk. Now let me explain something. Now this was something that they did not anticipate. This was something the Lord directed that they did not understand they were fulfilling at the time. Zij begrepen op dat moment niet wat precies die vervulling zou zijn, wat de inhoud was van die boodschap. Now we're going to move on. You have a question? So regardless of whether you believe it or not, you just go back and read the writings. Quick. We gaan even naar die schriften, ja. Dus straks met hem discussiëren. Straks. This was actually the hiding of the thought was actually just the fulfillment of the prophecy of the tarrying time. Exactly. Yes. Yeah. If they had come to the conclusion of 1844, they never would have went through a tarrying time. Ja, Because they would have been waiting until the end of 1844, which would have been the spring of 1845. And then midnight cry would happen. Exactly. The midnight cry would have never taken place because the midnight cry woke them up out of the tarrying time. It was fulfilling the prophecy of the 10 virgins. Ja, dus als het direct het jaar 18, ik vertel het even kort, ik vat het maar even samen. Als hij direct zou hebben gezien dat het 1844 was, dan zou er niet zo'n tijd zijn ontstaan van het speciale wachten tussen 1843 en 1844. Alright. Dat dan die middernachtsroep kwam van de bruidegom komt hem tegemoet. Nu hebben ze dat jaar ertussenin, wat in het Engels heet telling time. Daardoor krijgen de vervulling van de 10 maanden. You know, Op dat moment, maar pas op dat dan White gezegd heeft dat zich dat alles weer herhaalt in de eindtijd. This is why we're told that we need to go back and study the foundations of our faith. Otherwise, it doesn't make sense to us. This is something that every single early Adventist understood. Ja, dit is iets wat eigenlijk iedere vroege Adventist begreep. En daarom zegt Ellen White dat wij dat fundament van wat er toen gebeurde en de uitspraken van de pioniers, etc., dat we die goed moeten bestuderen. I think in America we're a little bit spoiled. In Amerika zijn we een klein beetje verwend. And then of course we have all of this information already in English. Wij hebben deze informatie allemaal in Engels. And we also have does everyone, I don't even know if you have it accessible here in Dutch, the Ellen White CD-ROM. Do you even have that?
Ja, we hebben het But it's in English, right? Yeah, and if you go on there, but many of you speak English and read English, right? Veel van jullie spreken Many do, en some verstaan don't. Engels. So if you have that, I think you can get it now from the Ellen White Estate. I think they're selling it only for like $20 now. Ja. Dan denk ik zo. Yep. En And je kunt een Ellen White CD-ROM krijgen voor al $20. let me En dan heb je alle boeken van Ellen White van alle die hebben erop staan. let me just show you something very quickly. This is, you can get all this information of what I'm sharing directly from the Ellen White Estate. Je kunt al It's not a deze secret. informatie, die kunt je zo There it is. downloaden van de Ellen White Estate. Ja, dan kan je Let me gewoon just show this to you real quick. Now this Ik zal je is, dat even heel gauw laten zien. that's the Ellen White CD-ROM. En dit is die Ellen White So CD-ROM. you have access to all the published writings, the biographies, a Dan heb topical je de index, biografieën, dan heb je eigenlijk a alles. scripture index, a bibliography, Je hebt de biografie van haar, je hebt alles wat ze heeft geschreven. the King James Bible where you can search it as De well, hele King James Bijbel staat erbij op. stories, reference works, Je hebt research allerlei documents. wat anderen over haar geschreven. Okay, Noah Webster's 1828 dictionary, which defines the words used in the King James Version. Ja, daar heb je die Webster's 1828 concurrent. The historical works by the prophets like J.A. Dan Wiley. heb je al die boeken van de pioniers. And then here's the words of the Adventist pioneers. En ook de woorden van de Adventisten pioniers. Dus alles wat je weet wil, kan je daar gewoon vinden. Okay, click on the words of the Adventist pioneers. Dan heb je hier zo dus daarop geklikt. Okay, Dan heb je al die verschillende pioniers, wat ze hebben gezegd, wat ze hebben geschreven. you can search their periodicals. You can search all the old Review and Herald Je kunt articles. die periodieken, die bladen die ze toen publiceerden, die kan je erop vinden. Je kunt eigenlijk de boeken And here's all vinden. the pioneer authors we have. En daar heb je de hele rij van al deze pioniers of mensen die in die tijd wat te zeggen of te doen So hadden. you just go read what they said about all the stuff I'm telling you. En dan gewoon kijken, wat hebben ze gezegd over dat onderwerp. Okay, you have Jan Andrews, Joseph Je Bates, hebt Andrews, Joseph Bates, Sylvester Bliss, that's the memoirs of William Miller, dat is nou ja, al deze verschillende mensen. Daniel Bordeaux, G.I. Butler, Merrick Cornell, Owen Crozier, this is the one who helped Hiram Edson after the Discord 1844 to understand the sanctuary doctrine. Ja, dat was bijvoorbeeld met Hiram Edson, die verstond op een gegeven moment door een visioen, begreep hij wat er letterlijk was gebeurd. Here's Charles Fitch. En dan bijvoorbeeld Charles Fitz. Yeah, see, and there it is. There's the publication I was telling you about where she wrote, "Come out of my people" in Ja, dan 1843. heb je dus dat pamflet wat hij schreef van gaat uit van haar mijn volk. There's even right here, they even have William Foy. Does everyone know who William Foy was? Nou, dan heb je William Foy Ellis. Did anyone know who William Foy was? Wie was deze William Foy? Wie weet dat? He was the first man that ever received a vision from the Lord way before Ellen White. Ja, He was dus a white man. hij was Yes, iemand die werd that was eigenlijk Haitian geroepen. Foss. Haitian Foss refused it. But William Foy was the one who clarified that the sixth trumpet was not done sounding in 1840. It would have to be until 1844. Very interesting. Ja, dus maar goed, u kunt het allemaal voor uzelf vinden, want iedere computer, als je een internet heeft, kun je dit alles zo vinden. There's Apollos Hale. He was one of the ones who helped Charles Fitch write the chart. Ja, dus dan heb je die Charles Hale, dat was degene die hielp om die kaarten te maken. There's Josiah Litch. Dan heb je Josiah Litz. Okay, you can read about what he wrote about Islam and the fall of the Ottoman Empire. En dan kun je lezen wat hij schreef over de val van het Ottomaanse Okay, Rijk. there's Percy McGann, which is of course the founder of Sutherland, Dan heb je Madison. Percy McGann, die een van de oprichters was van Madison School. And here's William Miller. En daar heb je William Miller. And he got all of Miller's works. You read all of his sermons. En dan heb je al zijn preken, zover ze op schrift staan, kun je allemaal daar vinden. Uriah Smith. Natuurlijk Uriah Smith. Here's Samuel Snow. That's the man who was the author of the Midnight Cry, August Dat is 12 to Samuel 17. Snow, dat was de auteur van de Middernachtsroep. James White, Nathaniel White, on and on it Ja, goes. allemaal deze mensen, James White So- enzovoort. So when you go back and read what they said, Als je teruggaat om te zien wat ze zeiden, all I'm doing is sharing with you what they believed and what they said. That's all I'm dus doing. alles wat ik doe, dat is gewoon doorgeven wat zij hebben gezegd en geschreven. Alright, so let's move on now past this. Let's look at this topic right here, which many Adventists have forgotten about.
Nou, laten we eens kijken naar dit onderwerp waar we het vanmorgen dan over gingen. Right, but this 2520 te zien wat zij erover schreef. But this 2520 is on both the 1843 and the 1850 charts. Deze 2520 die staan op beide kaarten. And this was taught all the way up until at least the year 1863. En dit werd geleerd op zijn minst tot het jaar 1863. All right, let's go ahead and look at this now. Nou, laten we eens snel kijken wat dat zegt. Now, if you go back and look at this, this is coming from, if you notice what it says right here, it says 7 times. Dus dan heb je eerst maar die tekst hoe je aan die 2520 komt, 7 All right, tijden. now I want to explain to you what William Miller believed, what the pioneers believed about En this. ik leg gewoon nu eerst eens uit wat William Miller en andere pioniers daarover geloven. Whether you believe it or not is up to you. En of dat u het gelooft of niet, dat is aan u de Okay, keuze. but I believe that the pioneers are correct on their understanding of prophecy. Maar ik geloof dat de pioniers wel correct waren in het verstaan van deze profetie. Now, William Miller was studying the book of Leviticus. En William Miller die studeerde het boek Leviticus. Alright. Now, it's interesting that the Bible talks about in the mouth of 2 or 3 witnesses a matter is established. Ja, dus de Bijbel die zegt ergens dat wanneer een zaak onder 2 of 3 getuigen wordt vastgesteld, dan is het vast. Now, they were teaching that Jesus was coming about the year 1843 or 1844. Dus zij waren bezig te leren dat Jezus zou gaan komen ergens 1843, 1844. Now, we know there was 2 witnesses to establish the year 1798, Wij right? weten dat er 2 getuigen waren die dat jaar 1798 hebben bevestigd. Okay, who's a good student? Who remembers? Wie weet nog welke 2 dingen dat waren? What 2 time prophecies established 1798? En er waren 2 tijdprofetieën die beide nog 1798. De 1260 en de 1209. Good. The 1260 and the 1290 established in 1798, right? En dat komt duidelijk in 1798. What about 1844? Maar hoe nou over 1844? Today, we only say there's only one prophecy that goes to 1844. En we zeggen vandaag, er is maar 1 profetie die tot 1844 ging. Which one is that we teach? En dat is 20 days. Dat is de 2300, but there was a second. Where's the second witness? Maar waar is de tweede? You know, it's funny. En de tweede is die 1335. This was the first witness, and that was actually the second witness for William Miller to establish 1844. Ja, dat was over 1843, 44, maar 1798 en 1843, and what about the 1335? That was another one as well. Ja. Let me share. Ja, dat was er ook een. You don't mind if I just kind of share with you a few things? Is that okay? We hebben toch niks tegen dat ik even een paar dingen laat zien. We're here for a Bible study, right? We zijn hier toch om de Bijbel te All studeren, nietwaar? right. Let's see here. Let's go to, where's it at? It's Apollo. I have to search it. Let's see. This is, I want to find where it's by William Miller. Are we making your life too difficult, brother, here? No, This not at all. Dutch congregation. You'll have good questions, huh? Het is goed om vragen te hebben. Daar gaat de mensen studeren. All right, where is it at here? I'm looking for William Miller's testimony. Oh, that's not it. You have to pardon me. I wasn't expecting to do this here. All right, we're trying to look for William Miller's testimony that he gives. This is James White. This is James White talking about the 2520, by the way. Joshua Himes. Where is this at? This is the Jubilees. I'm going to explain this later on. Where's it at? I'm looking for William Miller's testimony. Okay.
After I share this with you, we'll take a break. You can come back. Let me just share this with you before we leave. I think it's a book from Apollos Hill. I know it's in the Apollos Hale's book. Here, let me just go to Apollos Hale then. The second Advent manual. There you have it. Yes. All right. Sorry it took so long. There's so much in here. Sorry dat het iets langer duurde, maar er is zoveel informatie als je dat soort dingen gaat opzoeken. All right. So I'm just going to highlight this so you can all be able to see this, okay? Ik zal dit eventjes een beetje naar voren halen, zodat u het beter kan zien. All right, can you see this? Ja, dus hier heb je die uitspraak van William Miller. All right. This is from Sylvester Bliss. This is the memoirs of William Miller. Dit is van Sylvester Bliss, een schrijver die de gedachten van William Miller weergeeft. This is William Miller's own testimony of how he studied the scriptures. Dit is een getuigenis van William Miller zelf, hoe hij de schriften verstond. All right, and this is what he says. He's quoting William Miller himself. En dan citeert hij William Miller. From a farther study of the scriptures, I concluded that the 7 times of Gentile supremacy must commence when the Jews ceased to be an independent nation, that the captivity of Manasseh was the best chronology assigned to 677 BC. Ja, dus door verdere studie van de schriften ben ik tot de conclusie gekomen dat de 7 tijden van de heidense overheersing ophouden of beginnen wanneer de Joden ophielden om een onafhankelijke natie te zijn bij de gevangenname van Manasse. En de beste mensen die de chronologie opstelden, die hebben het jaar aangewezen van 677 voor Christus. That the 2300 days commenced with the 70 weeks was the best chronology dated from 457 BC. En dat 2300 dagen of jaren, dat die begonnen met de 70 weken. En die ook door diezelfde chronologieën zijn gedateerd op 457 voor Christus. And that the 1335 days, commencing with the taking away of the daily and setting up of the abomination to make it desolate of Daniel 12:11, were to be dated from the setting up of the papal supremacy after the taking away of pagan abominations, and which according to the best historians I could consult should be dated from about 508 AD. Ja, en dat 1335 dagen zouden beginnen met het wegnemen van het dagelijkse en het opstellen van een gruwel die verwoesting maakt. Zoals het in Daniel 12:11 staat geschreven. En dat je dat moet dateren vanaf het moment waarop het pausdom zijn superheerschappij of overheerschappij kreeg. Na het wegnemen van de heidense afgoderij of gruwelen. En die, zoals de beste historici die ik kon vinden, hebben gedateerd op rond 508 onze jaartelling. Reckoning all these prophetic periods from the several dates assigned by the best chronologers for the events from which they should evidently be reckoned, they would all terminate together about 1843 AD. Ja, en als je dus deze profetische periode berekent vanuit die verschillende data's die aangegeven zijn door deze mensen die chronologie maakten van de gebeurtenissen die heel duidelijk bewijsbaar berekend zijn, zij allen komen terecht op het jaar 1843. I was thus brought in 1818 Zo werd ik dus gebracht naar het jaar, in het jaar 1818. at the close of my 2-year study of the scriptures Ja, dus na 2 jaar van mijn studie van de schriften, to the solemn conclusion that in about 25 years from that time all the affairs of our present state will be wound up. ja, dus kwam ik tot die ernstige conclusie dat in ongeveer 25 jaren vanaf die tijd gerekend, alles wat onze tegenwoordige staat van zaken beïnhoudt, dat het gewoon gaat ophouden. Alright, so do you see that right there? Alright, so this was William Miller's understanding when he studied prophecy. Dat was
hoe William Miller deze profetie verstond. And now let me just find, that's not it either. And I'll see if I can just find one more before we conclude with prayer. En dan wil ik zien of dat ik dat andere citaat ook nog kan vinden. Maar heb je dit gezien over dat hij die datering zo heel precies heeft nagelopen? This is Joseph Bates. And I'm just seeing if I can find, here it is right here. And here's the other one I wanted to show you. Okay? And this will be our last one before we take a break. Oops. There it is. This will be our last quotation here. Alright? And this Ja, is, oké, dit is ons laatste citaat en dan gaan we eerst pauze houden. and this is, remember the very first night we were here, I told you his testimony? U weet dat we de allereerste avond van studie het getuigenis van William Miller zelf hebben besproken. Remember I told you about that? U weet dat we erover hebben gesproken. I just got that directly from this. Nou, dat heb ik van dit citaat, onder andere. This is William Miller's own testimony himself about how he was converted and how he studied the Bible. Ja, dus hoe hij de Bijbel studeerde, hoe hij ertoe kwam, etc. Okay? During the 12 years that I was a deist, I read all the histories I could find. But now I love the Bible. It taught of Jesus. Amen. Ja, dus tijdens die 12 jaar, deist, dat zeggen godlogenaren. Dat wordt deist. Dan heb ik alle geschiedenissen die ik kon vinden, heb ik gelezen. Maar nu houd ik van de Bijbel, want het leert mij over Jezus. But still, there was a good deal of the Bible that was dark to me. Maar er was nog steeds een heel groot gedeelte van de Bijbel dat voor mij donker was. Alright, in 1818 or 19, while conversing with a friend to whom I made a visit, who had known and heard me talk while I was a deist, he inquired, in rather a significant manner, what do you think of this text and that text? Referring to the old text I objected to while I was a deist. Ja, dus in 1818 of 19, toen ik een gesprek had met een vriend, die ik een bezoek bracht, en die mij had gekend van dichtbij en met me sprak terwijl ik een godlogenaar was, vroeg hij op een hele bijzondere manier, wat denk je van deze tekst en van die? En terwijl hij dus over die oude teksten had, die ik heel stevig had tegengestaan toen ik een godlogenaar was. I understood what he was talking about. I replied, if you will give me time, I will tell you what this means. En dan zei ik begreep wat hij eigenlijk vroeg en ik zei tegen hem, geef me een beetje tijd en dan zal ik je vertellen wat ze betekent. Alright, how much time do you want, he asked. Hoeveel tijd wil je dan hebben? I don't know, but I will tell you, I replied, for I could not believe that God had given a revelation that could not be understood. Ik weet niet hoeveel tijd ik nodig heb, maar ik kan je één ding wel zeggen, gaf ik als antwoord. Want ik kon niet geloven dat God een openbaring zou hebben gegeven die niet te begrijpen valt. I then resolved to study my Bible, believing that I could find out what the Holy Spirit meant. En dan kwam ik tot de conclusie om mijn Bijbel te studeren. En ik geloofde dat ik uit kon vinden wat de Heilige Geest daar bedoelt. But as soon as I formed this resolution, the thought came to me, suppose you find a passage that you cannot understand. What will you do? Maar zodra ik dit antwoord voor mezelf zo'n beetje had, kwam deze gedachte in me op. Veronderstel nou is dat je een stuk schrift vindt wat je niet kunt begrijpen. Wat doe je dan? This mode of studying the Bible then came to my mind. En dan kwam een ander gedeelte van het studeren van de Bijbel in mijn gedachten. I will take the words of such passages and I will trace them through the Bible and find out their meaning in this way. Ik zal deze woorden van zulke Bijbelgedeelten nemen en hem door de hele Bijbel heen opzoeken. En ik zal de betekenis op die manier gaan vinden. Now, who did Ellen White say was guiding William Miller's mind when he studied? En weet u nog wat Ellen White zei? Wie heeft eigenlijk de gedachten van William Miller geleid? She said that angels of God were guiding his De mind. engelen van God die leiden hem op die weg. I had Cruden's Concordance, which I think is the best in the world. Ik had de concordantie van Grudens, waarvan ik denk dat het de beste is in de wereld. So I took that and my Bible.
Ik nam die concordans en mijn Bijbel. And I sat down at my desk and I read nothing else except the newspapers a little bit, for I was determined to know what my Bible meant. Ja, en ik nam mijn Bijbel en ik nam die concordantie en ik ging aan mijn broodje zitten en ik heb niks anders gelezen, behalve een beetje kranten om een beetje op de hoogte te blijven. Want ik was vastbesloten om te weten wat de Bijbel daar bedoelt. Alright, I began at Genesis. En ik begon in Genesis. And I read on slowly. Hij ging langzaam verder. And when I came to a text that I could not understand, I searched through the Bible to find out what it meant. En dan, als ik dan een tekst tegenkwam die ik niet kon begrijpen, dan heb ik verder gestudeerd en onderzocht in de hele Bijbel om uit te vinden wat dat betekent. After I'd gone through the Bible in this way, oh how bright and glorious the truth appeared. Maar nadat ik door de Bijbel heen ging op deze manier, hoe prachtig en heerlijk zijn de waarheden die daar tevoorschijn kwamen. I found what I had been preaching to you. En ik heb hier dan gevonden wat ik nu aan u predik. I was satisfied that the 7 times terminated in 1843. En ik was heel tevreden te zien dat de 7 tijden terechtkwamen in 1843. Then I came to the 2300 days and they brought me to the same En conclusion. dan kwam ik op het punt van die 2300 dagen en dat gaf dezelfde conclusie. Question. Nou, vraag. Where did William Miller start studying his Bible? What book? Welk boek is William Miller dan begonnen met zijn studie? Genesis. Dat was in het boek Genesis. And after he was done with Genesis, what book did he go to? En als hij het boek Genesis had gehad, welk boek dan? Exodus. Dat was Exodus. Then what book? En dan? Leviticus. And he went on and En on and zo on. ging hij door de hele Bijbel heen. So which prophecy did he understand first that led him to 1843? Welke profetie begreep hij het allereerste die hem The woman bracht with the snake. in 1843? The 7 times Dat waren deze 7 tijden of Leviticus. van Leviticus. Then I came to the 2300 days. En daarna kwam ik op dat punt van die 2300 jaar. What does the word then mean? Wat betekent dan? After this. Dat betekent nadat. Where's the 2300 days located? Nou, waar zijn die 2300 dagen dan? Daniel chapter 8. Dat staat in Daniel hoofdstuk 8. So the 2300 day prophecy was the second witness to the 2020 prophecy. Dus de 2300 jaar was in feite de tweede getuigenis over het jaar 1843. Alright, and we're going to take a break right now, let them come back. Wij gaan nu een pauze houden en dan komen we straks terug. But there's the 2 witnesses Maar daar hebben we de twee getuigen. that were directed by the hand of the Lord on that chart. Die aangewezen waren door de hand des Heren. And did you En op know? die kaart waren gezet. Did you know that when the midnight cry came by Samuel Snow, En weet je dat toen de middernachtsroep kwam, die straks gebracht werd door Samuel Snow. and you can find this right in the Pioneer Writings. It's called the True Midnight Cry, En dan kun je August lezen. 1844 by Samuel Snow. Ja, dat is een boekje geschreven door Samuel Snow waar het gaat over de middernachtsroep. In August of 1844, he wrote that. En hij schreef dat in augustus 1844. And he bases the True Midnight Cry, guess what? On which prophecies? En op welke profetie baseerde hij dat? Those 2. Dat was op basis van deze. Plus the 6,000 years of Earth's history. But those 2 Ja, primarily. natuurlijk, hij had het ook over de 6000 jaar in aardse geschiedenis. So, what I'm trying to say is you can't separate that prophecy from the pioneer understanding and from the midnight cry. You can't do it. Je kunt deze profetie gewoon niet losmaken van de pioniers en van het begrip wat zij erover hadden. Alright, so people can deny it if they want. Ja, mensen kunnen het natuurlijk niet geloven. But they have to throw away a huge portion of our history in order to do Maar that. als je dat ene punt gewoon niet neemt, ja, dan gooi je eigenlijk een heleboel punten op weg. Okay, now when we come back, We komen straks terug we'll actually look at the prophecy itself. en dan gaan we naar die profetie zelf kijken. And we'll look at William Miller as well as higher medicine and their understanding of this prophecy. En dan gaan we naar William Miller en ook naar Hero Edson kijken wat die begrepen van deze profetie. Let's go ahead and Laat ons zeggen dat uitspreken. Heavenly Father, Hemelse Vader,
Lord, as we continue looking at our history, Heer, als wij verder studeren in onze geschiedenis, I pray that you please forgive us as a people. dan vergeef ons als mensen. For, Lord, we are ignorant of much of our history. Want wij zijn eigenlijk onbekend met heel veel van onze geschiedenis. And part of the problem is because most of us have been raised in a church that has forgotten our past. En een van de redenen is mogelijk dat wij ook uit kerken komen waar heel wat geschiedenis gewoon verleden is. So Lord, there are many church leaders and many church members that are very sincere. Er zijn heel veel kerkleiders en leden die erg oprecht zijn. Who have simply not had access to much of the foundational teachings of our people. Die gewoon niet de toegang hadden tot al deze informatie als volgt. Please bless us and continue being with us in our study today. En zegen ons en wees met ons in de verdere studie vandaag. And give us guidance and direction. En geef ons leiding en richting. And open hearts and minds En open harten en geest. to simply look at what the teachings of our pioneers were. Om te zien wat de pioniers hebben geleerd. And we just pray that you please bless us today. En ik bid u dat u ons zal zegenen vandaag. And please send holy angels to fill this place. En zend heilige engelen om deze plaatsen te vullen. Please soften and subdue our hearts. En maak onze harten ontvankelijk. Forgive our sins. Vergeef ons onze zonden. And bless us in our study together. En help ons in onze gezamenlijke studie. We thank you for your goodness We danken u voor uw goedheid. and for your patience with us as your children. En ook met het geduld wat u met ons als uw kinderen heeft. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam bidden we. Amen.